En? Nou, Wat denkt ze? nu ziet ze er toch al een beetje beter uit. Ja, hè? Ja. Zo. Zeg, van dat restaurant zo net, dat is me niet echt goed bekomen. Die sop? Nee. Nou, een knoeilap wat die gemaakt had. Zeg, Dat kok. verschrikkelijk hè. Dat kan echt niet riek worden. Nee, nee. Ik dacht, Kan ze beter gedangjes gaan doen. ik dacht dat dat als kok goed koos verdienen. Kijk eens naar Beluga, Da Vinci, de Knert. Ja, dan neemt ze ook gaat op. Maar als ze echt rijk wil worden, dan moet ze investeren in kunst. Kunst? Kunst. Dat is toch zo'n weggegooid geld, ja. Maar, Er is zoveel weggegooid geld op de wereld, hè. Alleen ik ken het nooit vinden. nee, Koen. Dan moet ze echt wat gaan doen in de kunst. Kijk nu naar mij, kijk eens wat ik bereik heb. Ja, maar wat moet ik dan doen? Ik ken niet dat. Moet ik dan inkopen, verkopen of Nee. leren schilderen of beeldhouwen? Wat moet ik nu doen om zoveel geld te verdienen? Nou, kijk wat ik heb gedaan. Ik heb geschilderd. Maar er zijn nog meer dingen al wie ze kunt verdienen. Ja? Zullen we eens gaan kijken wat andere lui met kunst doen? Oh, dat is goed. Kom maar. Genoeg van de kunst. Wat is dat? Al die kleuren lopen erin. Zo eruit. Ik kan er geen chocolade van maken, maar dat moet ik. Ja, hier zitten maar geen zo'n selderie. Ja. Oh. Dat is niet de beste. Hollala, zegt, wat zijn dat voor schoonheden? Ongelooflijke schoonheden. Hallo, schoonheden. Is alles goed met je? Bedos wel, ja, weet je? Ja, Ja? ja, ik wil je vragen, hè. Ja. Vind je dat nou allemaal, vind je dat zo? Zeker. Oh, ongelooflijk, ja. Knap geschilderd vind ik het wel, toch? Ja, heel bijzonder. Ja, ik vind het wel mooi. Ja, echt wel. En Geer dan? Heb je die alles al gezien? Nou, dan hebben ze niet achter binnengekomen. Ik ben gans rondgelopen al. En, maar nog niet alles gezien. En Geer? Ik keer het ganse museum. Ook met het doen. Dan komt hij vaker. Nee, daar! Weet geen schoonheden, hè? Wat ik hiervoor vind. Nou, heel eerlijk zeggen, hè? Ja. Ik zeg echt dat zijn allemaal zombies. Nou, dat kan ik niet zeggen. Johan, Nee. allemaal The Walking Dead. Weet je wat ik vind? Dat gemaakt heeft, hè? Weet je wat dat wordt hartstikke bezorgd. Nou, volgens Ossen heb Geer hem ook aardig geraakt. Oh, schoonheid. Ja, dat liep me ook. Dat moet je toch niet zeggen. Ja, echt. Want ik vind ook dat zo'n mooie museumstukje. Hè? Oh, dank je. En dan gaat Geer zo tegen, dat vind ik niet netjes om dat tegen zacht te zeggen. Maar ik ben niet koud, ik ben nog schoon niet. Maar ik wil er eens het lachen maken. Ik heb het heel fijn terug. Ja. Moet je goed kijken, hè, Ja. met die mooie uitjes. Goed kijken, hè. Ja. Wacht even. Ik moet hem zoeken, hè. Ik ben nu met de jongste, hè. Ik heb hem! Ik heb hem! Kom! Kom, kijk! Kijk! Ja, man, vief staan. Ja. Ja! Ja. Schoonheid!
toen mogen ze door naar de volgende ruk. Want dat is 5 cent. Geweldig. Kijk, hè, wat ik doe. Wat zegt hij? Ja, nou, en nu, hè? Waarom ligt ze op die bank? Schoonheid, omdat de zaak, hè, die wil ook wel eens weten wie het aanvult om geld op de bank te. Maar ik pak het direct ervan af. Want ik heb op de Visitelli gezien dat Chris nog maar 0% rente en die dag moest ze betalen om geld op de bank te hebben. En er is er ook geen angst wat er. Hé, schoonheid, ik wil het. Hallo, ik kan tegen u. Oh, gaan we dat krijgen? Gaan we dat spelje spelen? Van Sjaak negeren, ja. Oh, dat ben ik gewend, hoor. Want toen kan het ook wel niet meer tegen. Als je zo, ik kan het ook niet meer met je. Ik ben er weg, ja. Oh, man, is er weg? Ja. Godzijdank. Ja, zo'n zaadlapie. Ja, zeg, dat moet je. Goedemiddag, dames. Oh, zeg, meneer. Zeg, zit hier voor een beveiliging? Nee, ik ben Hendrik Jan de tuinman. Ja, zeg, sorry, maar hey, hier lopen een zaadronde in het museum. Kent toch niet zo gaat, hè? Nee. Hoe leeft dat dan? Ja, dat is net. Daar kan je opgevangen. Nee, dames, maak je geen zorgen. Ik gooi hem zo zeker. En maak je geen zorgen. Ik heb hier altijd alles onder controle. Oh, gelukkig. Maak je me geen zorgen. Ik gooi hem meteen terug. Dat is fijn. Nou, zie je? Nee, maar ik vind dit toch wel knap, hè? Die immers zoveel lui op één schilderij kreeg. En zo groot ook, hè? Ja. Dat kan je niet in de kamer hangen, Nee, nooit. dat niet. Nee. En ik heb ook gelezen in de folder, hè, wie de schilder dat gemaakt heeft, hij ze de lu vergeleken met de derenriek. Nou, wat Suus zegt. Ja, dat is duidelijk te zeggen. Precies, zo dat er nu vanavond stammen, hè? Madamekes, wat vind je nou van mijn nieuwste schilderij? Het heeft gaat gekost. Een schilderij. Ik ben de schepper van dit geheel. Oh, echt? Nou, wat een Het heeft gekost mooi schot. 33 kosten, 47 pot verf, maar nu hebben ze het. Kijk eens naar de kleuren, kijk eens naar die licht plekje. Kijk eens. Och, dag mevrouw, dag meneer. Mevrouw is in de kamer, ik zie het. Mevrouw snapt er het van. Meneer, gefeliciteerd, dit is zo'n vrouw, geweldig. Heel veel schat. Zeker dat, Mooi. Wat? Moet je kijken erop. Mooi. Oh, sorry. Heb je een dikke portemonnee bij je, meneer? Nee, het is te koop. Het is te koop. Zeker. Bekijk nou de details. Bekijk de details. Echt. Schitterend. Geweldig, hè? Geweldig. Mooi, mooi, Maar mooi. ik ben ontzettend blij dat je allemaal hier zit. En omdat ik veel beter ben met schilderen als met moelen. Want het is levende, met nadruk op levende tentoonstelling, onmiddellijk kan openen. En we beginnen dan nog met de onthulling. Kijk, we onthullen hier van onder naar boven. En ik hoop dat je allemaal flink klapt, want dat maakt de prijs duurder. En de Frans Hals, Mona Lisa, Karel Appel. U vergist zich, meneer. Dat is de Frans Hals. Maar geef niet, hoor. Hier zijn in de kelder, ik weet het, maar ik verkoop een keer een Frans Hals van een Karel Appel en hij. Dus, Heel grappig. Maar vind je wel heel zuur kijken, vind je niet? Ja, dat klopt, ja. Ja, op een Mona toetje, hè? Doe zo groen. Sorry, wat zei u? ik zei niks, mevrouw. Ik hoorde duidelijk dat er iemand zei,
zoerproef? Dat moet je niet inbeelden, maar dat is een beetje veel kabaal in de ruimte. Dat komt dat. Nou, ik weet het zo net. Maar kijk, maar goed. mevrouw, veel gaan als kennen, zullen we hier eens beginnen? Wie de appel. Ik weet, Karel Appel waren een neef van de nik van Schenkmaker. Ja, dat weet ik. Ja, zeker. Ja. Bekijk eens. Maar waar kan ik dan wel zien dat dat een echte appel is? Mevrouw, kom. Toch niet aan die appel, toch? Kijk eens naar die ogen. Kom en loop eens. Loop er eens heen. Kijk eens. Vul dit gaat op. Er zitten flinke wallen onder, hè? Meneer, en weet je dat die wallen komen? Karel Appel. We waren bekend dat er stilstaande wegen kon schilderen. Dat was een grote krak. Mevrouw, kom eens lopen. Meneer, kom eens lopen. Kom eens van die plaat af. Bewijs eens. Kijk eens. Het is echt de prijs waard, mevrouw. Echt waar. Zus het jong, kijk naar die ogen. Mevrouw, kijk naar die ogen. Loop. Kom eens even deze kant en in de goede richting lopen. In de richting van het licht, zie je? Is dit niet geweldig? Meneer, uw vrouw vindt dit geweldig. Die ogen. Ik zweer het. Die ogen die bewegen. Echt. Die ogen die bewegen. Dat is echt heel goed. Maar hij is wel heel mooi. Wat moet die kosten? Hij is zo mooi. 12.000 euro voor me. Hoeveel? 12.000. Dat is een koopje, meneer. Zo, te duur. Meneer, voor zo'n stuk. Kan ik de please wie verkopen? Ja, maar die heb je toch al lang. Deze is echt 12.000 euro. Wie wil er nog geen schilderij? Een levensschilderij voor 12.000 euro. Ik is toch echt... Meneer, vind je het te veel? Wil jij het niet? Meneer, dat geeft 10.000 euro. 10.000 euro. Oh, u bent geweldig. En je vindt het nog te veel. Ik zie het dan niet. Weet je wat we maken een afspraak? Je betaalt die 10.000 euro betaalt je met in 12 termijnen van 1.000 euro. Dat is toch ook 12.000 euro? Ja, dat weet je wel. Dit is een koopje. Dit moeten we doen. Echt. Dit is echt geweldig. Dit is echt geweldig. Ja, vind ik ook. Mevrouw, dit is echt. We hebben een afspraak. En een deal. We hebben echt. Dit is geweldig. Jong, de fiets met die man. Echt. Je krijgt straks geen spijt. En weet je wat je erbij krijgt, meneer? Een gecertificeerd certificaat. Nou, wat willen we nog meer? Achter kent het niet. Dit is toch geweldig. Kom, we gaan het tekenen. We gaan tekenen. Ja, kom. Kom hier. Gewoon die ouders van mij een appel kopen. Voor 12.000 euro. Dan kan ik weer 12.000 appel op de meer een born halen. Wie plichtig zeg. Wat een onplichtig. Wat een geld. Wat gewoon aan de appel. Nee, Toon. Ik weet niet, het is in beweging. En zelfs gaat te werk, maar dat kent toch niet? Ah, directeur. Ah, meneer. Heb je eens open? Ja. Weet je wat? Een tas koffie. Ja, met je extra's in zeker. Maar dat kan helemaal niet, want in het ganse museum is geen tas koffie te krijgen. Eigenlijk niet? Nee. Ik wil even vragen. Heb je problemen met een zaakje? Ja. Heb je met mij problemen? Zeker. Heb je het lef om de zaak naar boete te zetten? Ja? Ik ga zaak niet naar boete zetten, maar ik ga de zaak wel heel goed in de gaten houden. Vanaf nu. Echt wel? Houd tot er maar rekening met. Nou. Ik ga dit heel goed in de gaten houden. Houd daar maar rekening met. Hè. Ik ga misschien dat schilderij nog eens even openkijken. Zo plat. Oh, dat krijgt nooit genoeg. Nee. Wij stoelen tegen mij in de klas. Pas op, hè.
Pas op, hè, want dan is de vriendschap over. Dan ga ik van de gang. Misschien beter. Oh. Nou, en ik zeg nog zo. Ach, daar heb ze die schoonheden. Hallo, schoonheden. Zit je nog geen? Wat leuk. Geweldige mensen. Dat is koffie te kunnen krijgen. Hier is niks te krijgen. De ganse tent niet. Wat een museum. Dat zag er vlammen. Lekker toe ze thuis klaar. Oh, lekker. Stukje vlaai. Oh, ja, heerlijk. Ja. Stukje vlaag. Dat ben ik ook wel, hè. Dacht je niet, hè? Dat gewoon zo niet doen. Echt niet. Wat een taarten. Wat zeg je, taarten? Nee. Ik wil ook wel vlaag. Geen taart, hè. Ik heb het nog niet gehoord. Maar ja, heel alles van mij. Gewoon ze zich een appel kopen. Ja, joh, de oesteria. Appels zijn wel gezond, hè. Ja, maar voor 12.000 euro. Ja, dat vind ik ook wel het voor. Ik weet dat op het eind van de maand de perniken in het huis het weer neerzetten. Houtje! Gezondheid. Dat hoor ik niet. Dat wordt Ben je Geert een beetje toch? krank? Nee, ik ben niet krank. Dat wordt Geert toch? Je was toch het eerste? Nee. Nee, jongen. Jong, ik ben wel zaad naar de mos van de oude man niet voor de gek houden. Maar dat doe ik niet. Dat is waar, dat is toch glommer zitten. Bob! Bob! Wat is er gebeurd? Dat is het schilderijboog. Begint ze nog goed of een kindje heb je de oma? Ja, nu niet. Maar zo is gewoon de lip van hij. Hou jij nou maar je lippen op elkaar in plaats van die flauwekul te verkopen. En nu ook. Mevrouw, wat voor lippen gaan uit van een? Wat vind je ervan? Afschuwelijk. Ik vroeg jou helemaal niks. Tim, jong, wat vind je ervan? Nou, geef gewoon antwoord, ja? Wat zeg je nou? Doe even normaal, ja? Ik moest op de lip op uithouden. Zo bedoelde ik het toch helemaal niet. Je kunt er gewoon even zeggen wat je ervan vindt. Hier, dit. Afschuwelijk. Oh, wat zeg je nu? Nee, dit is gewoon prachtig. Dit is kunst. Hoezo nee? En wat is dat dan wel? Bemoei je daar niet mee, ja? Wat is dat dan? Volgens jou? Dat is kitsch. Kijk maar naar de appel. Wat is een kitsch? Meneer, jong, dat is levende kunst, mevrouw, levende kunst. Het beweegt allemaal. Zit blij dat je dat gekocht hebt, wat zult je later groeit zijn, hè? Kom, schat. Wat komt, schat? Je hebt gelijk. Altijd. Gelijk hebt, dat is Dit kunst, is mevrouw. echt kitsch. Dat is kunst, We zijn mevrouw. opgelicht. Dat En wat? ik hoef die rotzooi Dat is niet. bezeten goeling, hè? We hebben een afspraak, mevrouw. Niks. We hebben geen afspraak meer. Klaar. Finito. Wat vind Toen ik die nog 12.000 euro eigenlijk een ganse vrouwenwagenapel kunnen kopen. Je hebt het maar zo'n verkloot voor ons, hè? Zeg. Wat is mijn pensioen, hoor? Wat is En dan is het van mijn pensioen. En dan ga ik voor een Veilig af! Is het nog dik? Nooit genoeg! Ja, het is nooit genoeg. Ik heb er nog street van. Ik heb er nog street van. Adam is ook op de longen gegaan aan die appel. Dat is hier. Al dat eten hier. Het is een halskortelette. En appel. En dan nog zo'n monatoetje. Maar ik zeg me immer zo. Mijn motto is, de verstandig uit eten en slokken. Die pakt die lekker uit de klokken.
Zo, nou welkom terug allemaal. Ondertussen heb ik eens lopen nadenken over mijn leven. En heb ik toch een beetje het advies van Tini opgevolgd. En ik ben me eens een klein beetje gaan verdiepen in de schilderkunst. Ik moet dan namelijk toch het talent voor in mijn bloed hebben. Want mijn pap bijvoorbeeld, die kent ook heel goed schilderen. Zo wie die huisjes die we zo straks op de bühne hebben gehad, die zijn natuurlijk gemaakt door een geweldige decorploeg. Maar de pap van mij heeft die schilderingen erop gemaakt. Ja, daar waren we toch allemaal heel tevreden mee. Dus ik dacht, ik moet daar toch ook een klein beetje aanleg voor hebben. Hè? Dus ik ben eens gaan experimenteren met verschillende kunststijlen. En nu hoop ik dat je aan het werk en zien wat ik gemaakt heb, dat je ook ziet welke stijl dat ik heb geprobeerd uit te beelden. Dus ik heb een paar werken die ik je wil laten zien. We hebben ze ook daarachter op de beamer, voor de lui achterin is het misschien iets slechter te zien hier op de blok. Dit werk bijvoorbeeld. Ziet je wat dit is? Een naas en een mondje, ja, maar welke kunststijl? Een stil leven natuurlijk. Ja. Dan heb ik nog zo'n werk, deze is misschien een beetje makkelijker, misschien dat jullie dit wel zijn wat dit is. Dat is popart, hè. Nog één laatste werk heb ik om je te laten zien. Ziet je wat dat is? Barok is dat.